zijn weer starters klaar. Dat wil zeggen dat we onmiddellijk tegenaan gaan de starters gegeven. Dit is een goede start in ieder geval voor George Renier. Maar uiteindelijk dan 27 Nick Vrijen. Nick Vrijen met de Fortescort die neemt de leiding. Gevolgd door de wagen van George Renier. Zien we uit. Jawel, Bram Bruls onderzetten. Kom aan, Thomas. Met de fotograaf daar. Waar zit dat net? Nog rare. Ja, joh. Niet afgeven. Dacht ik bij de dames, ik weet niet zo zeker, maar jawel. 29 Bram Bruls met de fotograaf. Dan hebben we onderzetten. Je 29 is heel laatste net, dus ja, ja, dat weet ik. Vooraan in ieder geval stevig aan de lijn gereden in de buurttijd neerzetten. In ieder geval niet bereiken met de Fortescort. Verhogingen als we naar de stel vallen. Dat het nu op de bel staat voor Dick Vrijen. En ja, dat is natuurlijk niet voldoende om een finale te gaan behalen. Wel moet er nu een super goede snelheid worden uitgepest. En die zijn in ieder geval wel mee bezig, Dick Vrijen. Hij is aan de bal aan het gaan, hè? De andere heren die erachter komen, moet nu al weer een plaatje. Thomas Verschoren probeert er alles aan te doen om naar de tweede plaats te gaan, maar voorlopig moet hij nog altijd rekening nemen met de derde plaats. En daarachter onderzet door Danny en Lucas in de roer. Nee, hij wil linksboven voorbij, maar dat gaat niet, hè. Hij moet een doorgang proberen. Ja, zo dadelijk finishen geloof ik. Jawel, finish en rechtsoverwinning voor Nick Vrijen. Voor Fortescort. Kom aan, joh. Kom aan, joh. Met